Om 12 uur nachts kreeg Jelte Stoelwinder van de dierambulance een telefoontje. Een automobiliste hien hoen in een bench naast de dik dicht bij het Bataversfabriek. Ze wilden hoen eerst mij naar huis nemen, maar dat kon net omdat ze zelfs al hoen thuis had. Die belde dus op in de paniek. Ze zei, nou ja, hij moet erbij. Dus, en nou, ze zei, zal ik hem maar zo lang even bij me achter in de auto zetten. Dan neem ik hem mee en dan treffen we kwart. Omdat de hoen net chipt is, had de dierambulance geen idee van wat er is. En waarom het best dumpt is. De Stafford Bull Terrier stiert er wel om bekend dat er wat brutaal wezen kan. Of dat de reden is dat er dumpt is, weet Stoelwinder net. Daar krijg je nooit geen idee van, ja, wat is het vakantie? Wij gooien dan altijd op vakantie. Het kan aan achterliggingen, het kan qua kosten wezen, dus dat het te duur worden is of iets dergelijks. Maar ja, goed, dan weer er misschien al wel een ooroplossing wezen, maar zet hem dan alsjeblieft net aan de dik. Het is voor dierambulance de Tjonger de eerste keer dat ze deze simmer een dumpte hoen oppikt ha. De Stafford is vanmiddag gebracht naar het beste asiel Nomadenhof in Snits. Daar wacht de hoen op een nieuwe eigenaar.